Ach jongen, ben je al je acrobaten en muziek en alles en dan wat. Ik is beter. Ho. Schildpad. Ik hoop net als dit mijn echte schildpad was, ja, dan een beetje sneu. Joehoe! Il del mare! Gostek mij! En naar je daar? En hij is nog. En naar je vlog! Dit had Hilda heel te hier. Ja, hier is er wat uit de la pakt, Hildo. Wat is er mij? Het is feest! Hey jongens, ik heb een idee. Hilda vindt het heel leuk om in de zonbak. Maar er moet eigenlijk even wat zon bij. Maar wil je me even helpen? Ja, man. Even op skelter en een golfkar of zo dacht ik. Of een kroren, maar weet je wat er is. En dan halen we even wat zon op. En dan vullen we de zonbak even onder mij naar zon. En ik wil het terras even oorvegen. Dan kan ik van de week letter nog even bij de hele drugspuit beginnen. Ach jongen, ben je al je acrobaten en muziek en alles en dan Maar ik wat. word aan de handstand kunnen zonder de muren. Oeh, ja. Ja. Zo, die hier met de... Eigenlijk in het gap. Is het lekker? Zaken met de bal. Ja, dan is hier rond acrobaten en Hilde maakt de muziek. Klinkt je wel circus. Nou, iedereen de tante mij. Ja, ik was je een familie van mij ben, hè? We gaan op naar de zonbult. Lees nou, jongens. Ja, zo. Auw! Lukt het heel nou? Klimst er zelf wel even in. Ik ga een biezen met een skep. Komt-ie maar. Hier, we zitten. Achteruit. Waait een beetje, Hildo. Als je het zaken en jaren er loon komen. Ja, tja, de Het stek. is echt heel goed. Nee? Ik ken mama in je voet op en... Zie Is wat leeg voor die. Oh, nee. je stapt van het nou weg. Oh. Koffie? Ik doe eerst koffie, Hagier. Ja, best. Ik ried de kar wel even vast goed. Zullen we vast eerst in de zonbeeld? Gaan we eerst in de lading zon, of doen we dan koffie? Zaken komt trekken aan. Omdat ik heel hut. Ja, sure. De man bij de skelter. Denk even achterom. Woehoe. Ik had Marie skepkoek vinden, dus dan scheppen we even die kar vol en mijn laadbakje. Oh, mooi tegen bieten. Ik heb er zo in scheppen. Zo. Heb jij even wat last van? Want dan Hoi. Hij vier die bal en dan je neemt dat eigenlijk op skep. Ja, maar ik heb hier achter een skep, jongens. En trek ik hem eens. Ja, anders kun je helemaal niet scheppen. Je hebt het niet goed gebied. Oh, je wel. Ja. Nou, ik ga het goed volgen, jongen. Ik ga hun werkers mee. Vet fanatiek. Hier dan. Is het op een skelter? Niet je hut zalmen. Nou, zit is wel vol, denk ik. Maar het zaken nog even. Zaken, schep ze die orenbak nog even? Ja. Ja, klasse. Oh, ja. Wow. Hartstikke hier stek vast in de eer. Maar met nog een pisketten doen? Oh, was toen nog even. Ik doe nog 10. Best. 10. Oh, waarom een magisch. Ik is beter. Ho. Ho. Nou, dan mag ik weer zitten. Ik is beter de andere kant omswiepen, hé. Nou, mooi kleerbaar, Hildo. Oh, het zit helemaal bij je kleding. Oh my goodness. Troep zo'n bak, kijk al die. Die mij. Go, Shaggy. Ja. Yes. En... Oh, dat is een laser. Nog een baltje. Hoi. Balletje.
Klasse, Jarl, hè? Luister nog wat Bart goed in je zaken? Heb ik iets van Ildo? Ik ga er hotel heen. Oh, misschien. Ildo hier, ik kan wat creëren. Top. Ik snel nou iets bezig te zitten. Ik heb aan de golf kan even schrift heen. Ik zie wel zitten. Zo. Oh. Kijk, een sketch. Ja. Maar ik even nog dicht als Hoe gaat het je, jongens? Let de rest maar lezen, jongens. Schieten we dat aan weer op het zonbeeld. Hè? Dit is mooi, Ildo. en dan dus. Kist je thuis ook wel in de zonbak? Zie je op een crash ik in de zonbak. Dat voelt zo leuk. Ik denk dat maar direct. Mooi. Oh, Poes is Poes daar. Hey Poes. Hey Poes. Kom eens. Hoi. Poesje. Hoi. Dit is gezellig. Poes is samen. Ik vind dit altijd heel fijn. Dat deed ik Lekker. altijd toen hij nog in de hoes wie. Lekker kriebelen, hè? Ah, je woont nog meer in de hoes, hè? Nee, Ziet er vis gedroogd, maar Jiske, joh. Zo. Het maakt ook wat een lawaai. Oh. Zo. En. Tada! Dan gaan we een tour. Dat wordt mooi, Hilda. En ik. Nico. Oh. Oh. Zo. Nou, kijk. Zullen we bakker doen, steeds maar. Oeh, ja, dat is een leuk idee. Doe me maar een wit baltje en een chocoladetaartje. Dus de chocoladetaart ja. Lekker. Dus ik dit even een beetje veegje. En de Dat spinnen. wel honger. Ja, ik ga beren hoor. Oh. Het eerste gerecht van bestelling 21 is klaar. Oeh. Oh, lekker. Dankjewel. Zit dit jetsa? Heerlijk. Althans, ik zie hoe de chocoladetaart. Ja, dat wordt wel een skip. Met het zaad hier. Ja? En dan doe het op slime. Ja? Oeh, lekker van tovertruc. Ja, dat is En dan zag wow, lekker. is een beetje kapot, maar dat mag niet. Hé jongen, met een stekker in de maag. En nu met de chocoladestukjes erin. Ja, want je bent chocoladestukjes. Wat voor ding? Ja, dat is zo. Pak dit ons. Ja, dan pak dit ons. Dat moet er boven. Oh. Maar kinderen hebben een beetje Oplezen. een Ja. Ik zit nog even in de kachel op. Hè. Een beetje. In de kachel lijkt nog een 8 jaar. Ja, 16 op een stukje. Is de scheppen? Nee. Cool. Alsjeblieft. Oh, boem. Je rijdt nog een heel stuk, grutstuk. Oh, lekker Ik zou de chocolade. grote stukken er net in doen. Dit hè. Zo, de stoel en de tafel even wat afvegen. De spinnenwebjes er aan het zon. Tegels even afvegen. Dan wat het van de weekend naar mij met de hege drugspuit. Ik zal even om wat drinken. Gaan we voor verzinnen, hè? Beetje rijden, jongens? Ik zal nog rijden. En nog roosjes. Oh, was het roosjes even rijden? Ga nog. Oké. Komt op, hoe ik dat inpakken? Hilda, was ik wat drinken en druifjes of had ik je een teert voor? Maar voor mij is druk bezig, maar is zo lang stilte. Oh, ik zeg het, ja. Nou, je drinken stiert hier. Ja? Ze doet toch netjes zo. Ja, Mooi, netjes. dit is mooi. Hast je zo'n mooie zonbak? Nou, maar ik moet even lekker zitten. Ik ga het zweet op gebed, maar. Ja, dat is best wel een pot in die. Aan het zinnen zijn voort. Ze zag Ben je wel kleren en zinnen voort? Is ik een druifje? Nee. gewoon net heel veel prutten voor de in. Is het green lekker? Ja. Oh, nou. Des te meer van mij. Des te meer van mij. Alleen die lang wat lekker. Ja, nee, hij is niet. Jawel. Nou, pak maar schatje. En dan pak maar sprits, maar ik. Maar ik ga ook nog een keer Sandy wat. Er was nog een bordje. Ja. En nou, dat mag ik. Oké, Laat mij maar even rusten, mij. Ja, en dit vind ik echt heel leuk om zat te zitten. Zus toch wel eens hinders, zus? Ja, zie je zo. Ja, het is te flat. Ik ben er maar heel goed bij. Oefenen, joh. Ik heb ook
zakje om het chibbel zo heen. En dat zakje dan chibber het goed? Bam. Nee, je has vieze handjes. Met meteen maar. Nee, niet lukt. Even vroeger Mim. Nee, hij heeft vieze handjes. Ja. Bah. Ah. Ah. Ja, dat was net, hè? Ze met die handjes. Ja, bah. Vies. Zo. Oh, zei ze. Nou snap ik het. Dat doe je. Vieze handjes. Is zo mooi in de zomer geweest, hè? Ja, zo net een bomba. Ja, dat vind je toch wel mooi. Dus dan kan je zo'n mijn moelen. Zo. 3 uur met zo'n. Lekker. Doe maar op met mijn broekje. Dat met mijn jongen in de was. Zo. Hoe nog dit door toch? Zo. Is dat beter? Nee, maar gewoon zet maar zo snel. Is nog een driefje? Gewoon een jocht staan. Gewoon even een jocht. Ah. Beetje drinken? Vriend, dit is lekker boeten, hé. Vitamintjes, joh. Oh, dit is wat toch pensioenzaken, ja. Gewoon door de kop. Ja, ik kon moeilijk de golfkar door de kop smieten, hè? Ja. Nou, die een weer achter de skelt en dan roem je de skelt er even op. Dan rijd ik de golfkar aan en we waarom? Dit is een tennis Tennis safe. Een tennis safe. Tennistaart. Oh, een tennistaart. Tennistaart, ik is van een no-app-keepje bieden. Oh, heerlijk. Eerder was ik een tennistaart. Tja, wat jaren maakt het. Een tennistaart. Een tennistaart. Ik zal even de... Oh, dit krijgt er weer een skilpad, hé. Was er een skilpad voor mij? ja. Poortjes en een holtje. Ja, dat denk ik Vet wel. schattig. Is dit wat die Jarlin? Even kijken. Ja. Was die hier even horen? Dus lees ik me hier op. Ja. Met je grutter. Oh, die weet. Nee, die weet net. Die weet. Ja. Oh! Boemelen, boemelen, boem! Je hebt een hakken. En ja, we hier vorige keer kreeg ik naar je Rone gekocht, maar Jelke had er helaas bij longens met. Dus toen we er al last gingen en toen had Jiske hem er even afgesquat en helemaal vernield in zaken. Dus we moeten weer naar je Rone gaan. Maar we maar even bestellen, want het wordt weer mooi waar. Ik kan me er weer op. Want zo vind ik het wel een beetje spannend met Hildau. Ja, dan is echt mooi. Dan kies je er zelf op en oh, shit, dat bedoel ik. Oh, is dat Jim? Zijn bal. Oh, dit is de bal. Oh, nee, ik had de pakken niet vast. Dit is mooi. Net ervan al gooien, hè? Dat direct een plak. Ja, die valt er wel op, jongen. Wow. Oh. Wow. Een kapsel. Oh, boem. Lukt het? Alleen nog niemand eigenlijk echt een tennispatroon op. Vet mooi, maar zeer zaken. Maar eens komen. Oh ja, zo is het, ja. Oh, shit, wat maakt het, Jara? Skilpad? Even een gezichtje op mijn meisje. Kom net als dit mijn echte skilpad als Jara. Wel een beetje sneu. In het dier doe ik dit. Nee. Ik breng de golfkar even om Hilda, ja? Ja. Ja, maak eens toe de skilpad maar dan. Breng me naar. Waar is er? Paken? Goeiedag, wij daar. Hallo. Kijk, Paken, hoe shit. Oh, krijgt. Hallo, Paken. Hallo. Hey schat. Oh, alles goed? Oh, lekker stukje vlees. Een stukje Pak vlees. maar. Nee. Alsjeblieft. Dank je. Dank u wel. Je zet spullen even op, Rom. Je werd een zomer gevuld. Oké. Lekker boetenbordje. Nee, zon erin. Ja. Ja. Mooi man. Dan kun je maar iets zon. Ja, heerlijk, hè? Lekker waar. Oh. Ja, doei, doei. Zwaaien. Doei. Motje. Dan net, joh. Doei, Paken. Kom je, kom op een golfkaart. Kom ik reizen. Kom ik reizen. Kom. Luister, rotzooi nog even op een rotzooibult. Nou, past er nog krekbiet, denk ik, Hildo? Past er nog krekbiet, denk ik. Hey, Wiefke. Ze stoel je, hè? Ze stoel. Joe. Koeketje. Dat is echt zo'n boef kon worden. Zie je dat? Grote trekken. Nou, ik neem de golfkamer bij mij. Ze naait me gewoon uit. Ze laat er aan. Joehoe. Il del mare. Gostek mij. Gostek mij of bloosje? Kom maar. Hé, Wiefke. Gost mij. Kom, open dit. Nu ben ik skippen. Brengen we de golfkar even aan en dan gaan we naar Jaren en zaken. Denk je maar. Zo. Oeh. Zo. Dan ben we weer. Klaar. Op naar Jaren en zaken. Je mist nog een poort zeker? Ja. Ja.
leuk, Die hè? had ik er nog net bij maken. Super mooi, Maar jongens. er zit echt dat patroon op. Ik zal Oh, samen dat is met fucking Ildo in de huis, want die gaat er nog. Hier maak je hem dan maar even aan. Ja. Nou jongens, we gaan een heerlijke dag boeten hoor. Ildo had scanner nog. Die zit even in de wasbak bij het onrecht gedaan. Kan ik ondertussen met eten beginnen. Maar wat een prachtige dag. Wij zo'n zesde. Hoe is dit nou een leuke vlag? Abonneer je. Hij zegt het uit op de omheen. Even je het net. Het je lekker dan leuk. Wat de tablet als telefoon. En een nieuwe chatsvlog.